Ik groeide op bij mijn vader. Mijn moeder verliet ons toen ik heel jong was. Ik herinner me haar gezicht niet. Mijn vader sprak nooit over haar. Als ik vroeg, zei hij alleen: "Ze is weg." Dat was alles. Dus stopte ik met vragen. We woonden in een klein huis bij de rivier. Het was rustig daar. We kregen bijna nooit bezoek. Mijn vader werkte hard. Hij repareerde auto's in een kleine werkplaats. Hij kwam laat thuis en was altijd erg moe, omdat het werk zwaar was. Hij at stil zijn avondeten en ging vroeg naar bed om de volgende dag fit te zijn. Ik was meestal alleen thuis. Ik las veel boeken en wandelde vaak langs de rivier. Ik keek naar het water dat langzaam en rustig stroomde. Ik hield erg van die stilte. Ik sprak weinig met andere mensen, omdat ik hen niet vertrouwde. Op school was ik anders. De andere jongens speelden samen, lachten en vertelden elkaar verhalen. Ze leken veel plezier te hebben. Ik zat vaak alleen in een hoek van het klaslokaal. Ik deed mijn werk en ging weg als de bel ging. Enkele jongens wilden mijn vrienden zijn, maar ik duwde hen weg. Ik geloofde niet in vriendschap, omdat ik dacht dat ze niet echt was. Mijn vader zei altijd: "Mensen gaan, verwacht niet dat ze blijven." Ik geloofde hem, hij had gelijk. Met meisjes was het hetzelfde. Ze glimlachten naar mij en spraken met mij, maar ik antwoordde niet. Als ze vragen stelden, liep ik gewoon weg zonder te reageren. Ik zag hoe ze met anderen lachten en hoe ze van vriend wisselden. Vandaag mochten ze iemand en morgen hielden ze van een ander. Ik dacht dat ze niet eerlijk waren en dat hun woorden niets betekenden. Daarom wilde ik mijn tijd niet verspillen. Ik concentreerde me op school om mijn cijfers te verbeteren. Later richtte ik me op het werk. Ik had geen mensen om mij heen nodig en alleen zijn was prima. De jaren gingen voorbij. Ik maakte school af. Ik hielp mijn vader elke dag in de werkplaats. Elke dag was hetzelfde. Ik stond vroeg op, hielp hem en werkte de hele dag. Soms voelde ik me eenzaam als ik de andere jongens samen zag lachen. Maar ik was gewend om alleen te zijn. Ik vond troost in mijn boeken. De verhalen waren mijn vrienden. Ze gaven me een vlucht uit de werkelijkheid. Ik stelde me voor hoe het zou zijn om avonturen te beleven. Maar diep in mijn hart wist ik dat ik niet klaar was om me te openen. De angst voor teleurstelling was sterk. Ik vroeg me vaak af of ik ooit de moed zou vinden om nieuwe relaties toe te laten. Ik at avondeten met mijn vader. We praten weinig, bijna niet. De stilte tussen ons was er altijd. Daarna ging ik naar bed. De volgende dag was het weer hetzelfde. Het leven was eenvoudig. Het leven was rustig en voorspelbaar. Ik was niet verdrietig, maar ook niet echt blij. Ik dacht, zo is het leven. Ik dacht dat ik niets meer nodig had. Toen veranderde op een dag alles. Het was een gewone dag, net als elke andere. Ik stond vroeg op en maakte me klaar voor de dag. Ik ontbeet snel en ging daarna naar de werkplaats. Mijn vader werkte al hard aan een auto en ik wist dat hij zijn best deed. Hij zei niet veel. Dat deed hij nooit. Ik pakte mijn gereedschap en begon te werken. De lucht rook naar olie en metaal en ik voelde me prettig in deze omgeving. Het geluid van motoren en hamers vulde de werkplaats en was voor mij een vertrouwde melodie. Dat was mijn leven. Dat kende ik goed. Toen kwam zij binnen. Een meisje. Ze keek rond en kwam dichterbij, aarzelend maar vastberaden. Ze had een probleem met haar auto dat ik al vaker had gezien. Ik keek haar niet aan, omdat ik druk aan het werk was. Het kon me niet schelen. Ik wilde alleen snel repareren.
Ik veegde mijn handen af en vroeg wat er mis was. Ze legde het uit, maar ik luisterde amper, want ik wilde snel verder repareren. Ze bedankte beleefd. Ik antwoordde niet, omdat ik geen zin had in smalltalk. Ik dacht dat ze zou weggaan. Maar ze bleef staan en keek verder rond. Vind je het leuk om hier te werken? Vroeg ze ineens. Ik antwoordde niet meteen, want de vraag verraste me. Ik hield niet van smalltalk. Ze glimlachte vriendelijk en zei: Je bent erg stil. Haar woorden raakten me onverwacht. Ik voelde me plots ongemakkelijk in mijn stilte. Ik zweeg en probeerde me op het werk te richten. Ze lachte zacht. Niet luid, zoals andere mensen. Het stoorde me niet. Ik repareerde de auto en gaf haar de sleutels. Ze bedankte opnieuw en ging weg. Ik dacht dat het voorbij was. Maar de volgende dag kwam ze terug. Deze keer had ze geen autoprobleem. Ze stond gewoon in de deur en keek de werkplaats in. Ik negeerde haar. Ik wilde niet afgeleid worden. Ze kwam dichterbij en vroeg: Mag ik kijken? Ik fronste mijn wenkbrauwen. Kijken waarbij? Vroeg ik. Naar je werk, zei ze. Ik schudde mijn hoofd en dacht dat ik liever alleen wilde werken. Maar ze ging niet weg. Ze glimlachte alleen en zei: Oké, dan wacht ik buiten. Ik begreep haar niet. Waarom was ze hier? Wat wilde ze van mij? In de volgende dagen kwam ze steeds terug. Soms stelde ze vragen over mijn werk. Soms zat ze gewoon buiten en keek toe, alsof ze gefascineerd was door wat ik deed. Mijn vader merkte het op en zei: Ze is anders. Ik antwoordde niet. Ik wilde niet over haar praten. Ik wilde niet over haar nadenken. Maar ik deed het toch zonder het te willen. Op een avond zag ik haar bij de rivier. Ze zat op een steen en keek naar het water dat zacht klotste. Ik liep langs haar. Maar ze draaide zich om en glimlachte. Haar glimlach was warm en vriendelijk. Het deed iets met mij. Ik voelde me vreemd, maar ook nieuwsgierig. Wat was ze van plan? Ik wilde weten wat ze denkt en voelt. Het was niet alleen de glimlach, ook haar manier raakte me. Ik besloot niet weg te gaan. Ik bleef staan en keek hoe ze in de verte staarde. Hou je van de rivier? Vroeg ze. Ik bleef staan. Zoiets had nog nooit iemand mij gevraagd. Ik knikte langzaam. Ze zei niets meer. Ze zat gewoon daar, rustig. Het voelde vreemd. Ik dacht: zij is zoals de anderen. Ze zal weggaan. Maar ze ging niet. En dat maakte me bang. De dagen gingen voorbij en ze kwam steeds terug. Elke ochtend kwam ze naar de werkplaats. Soms had ze een vraag. Soms keek ze alleen maar. Mijn vader raakte aan haar gewend. Hij glimlachte zelfs als ze kwam. Maar ik begreep haar niet. Ze was anders. Ze gedroeg zich niet zoals andere mensen. Ze praatte niet te veel. Ze stelde niet veel vragen. Ze bleef gewoon daar. En ik wist niet waarom ze dat deed. Op een middag bracht ze koffie mee. Ze zette het kopje op de tafel naast me. Voor jou, zei ze. Ik keek naar de koffie, maar pakte hem niet. Ik drink geen koffie, zei ik. Ze glimlachte alleen. Dan breng ik de volgende keer thee, zei ze. Ik fronste mijn wenkbrauwen. Waarom? Vroeg ik. Ze haalde haar schouders op. Omdat je hard werkt. Ik gaf geen antwoord. Ik pakte mijn gereedschap en werkte verder. Maar ik zag hoe mijn vader de koffie pakte en haar toelachte. Hij mocht haar. Ik wist niet waarom. Ze begon ook 's avonds te komen. Soms zat ze bij de rivier. Soms wandelde ze dicht bij de werkplaats. Ze vroeg me niets, ze verwachtte niets. Ze was er gewoon en dat stoorde me niet. Ik dacht dat ze zich zou vervelen. Ik dacht dat ze zou stoppen met komen. Maar dat deed ze niet. Op een avond zag ik haar op een oude bank bij de rivier zitten. De zon ging onder. Het water zag goud uit. Ik was moe.
Maar ik liep naar haar toe. Waarom kom je elke dag hierheen? Vroeg ik. Ze keek me aan en glimlachte. Omdat ik het wil. Haar antwoord had voor mij geen zin. Je kent me toch helemaal niet, zei ik. Ze hield haar hoofd een beetje schuin. Misschien ken ik je wel. Ik schudde mijn hoofd. Nee, dat doe je niet. Ze zweeg even. Toen zei ze, misschien denk je dat mensen altijd weggaan, maar ik ben er nog. Haar woorden maakten mijn borst zwaar. Ik wist niet waarom. Ik zei niets. Ik ging naast haar zitten. De hemel werd donker. En we bleven daar. In stilte. De wind waaide zacht. Het was een rustige nacht. Ik hoorde de golven van de rivier. Ik voelde me niet alleen. Ik wilde meer over haar weten. Waarom wilde ze hier zijn? Wat dacht ze? Ik keek naar haar en vroeg me af wat ze voelde. Haar ogen fonkelden in het licht van de sterren. Het was een nieuw moment voor mij. In deze stilte voelde ik een band die ik niet verwachtte. Ik wilde die band verkennen, wilde meer weten over haar gedachten en dromen. Deze nacht voelde anders. Het was alsof de wereld stilstond en alleen wij tweeën overbleven. Het was een vreemde, maar mooie band die me moed gaf. De volgende dag bracht ze thee. Ze zette hem, net als eerder, naast me. Ik keek lang naar het kopje. Toen pakte ik het voor het eerst vast. Het was warm. Ik nam een kleine slok. Ze glimlachte. Ze zei niets. Ze hoefde niets te zeggen. Er veranderde iets. Ik wist niet wat. Maar voor het eerst voelde ik me niet alleen. Ze werd deel van mijn dagen. Dat had ik niet verwacht. Maar ik merkte het als ze er niet was. Elke ochtend kwam ze naar de garage. Elke avond zat ze bij de rivier. Soms sprak ze. Maar niet veel. Ze stelde nooit vragen die ik niet wilde beantwoorden. Ze drong niet aan. Ze was er gewoon. En ik liet haar er zijn. Op een dag kwam ze later dan anders. Ik repareerde net een auto. Maar ik keek naar de deur. Ze was er niet. Ik zei tegen mezelf dat het niets uitmaakte. Ik werkte sneller. Ik wilde het gevoel in mijn borst negeren. De uren gingen voorbij. Ze kwam niet. Ik zei tegen mezelf dat ze het druk had. Misschien had ze iets beters te doen. Misschien was ze moe geworden. Misschien was ze weggegaan. Maar 's avonds kwam ze toch. Ze liep langzamer dan anders de garage in. Sorry, zei ze. Ik moest iets regelen. Ik vroeg niet wat. Ik knikte alleen en werkte verder. Maar mijn handen trilden een beetje. Ik wist niet waarom. Ze keek een tijdje naar me. Toen legde ze iets op de tafel. Voor jou, zei ze. Het was een klein doosje. Ik fronste mijn wenkbrauwen. Waarom? Vroeg ik. Ze glimlachte. Maak het later open. Daarna ging ze weg. Die nacht zat ik op mijn bed en keek lang naar het doosje. Het was klein en simpel. Ik aarzelde voor ik het opende. Binnenin zat een sleutelhanger. Een kleine zilveren sleutel aan een zwart koord. Hij was eenvoudig. Net als ik. Net als mijn leven. Ik begreep niet waarom ze mij dit gaf. Maar ik hield hem lang vast. Daarna stopte ik hem in mijn zak. De volgende dag was ze weer daar. Ze deed normaal. Alsof er niets was gebeurd. Ik wilde haar naar de sleutelhanger vragen. Maar ik wist niet hoe. Dus werkte ik gewoon verder. Ze keek toe, zoals altijd. Maar iets was nu anders. Ik kon het voelen. Op een avond vroeg ze: denk je wel eens eraan deze stad te verlaten? Ik keek haar verbaasd aan. Waarom? Ze haalde haar schouders op. Ik vraag alleen. Wil je niet andere plaatsen zien? Ik schudde mijn hoofd. Dit is mijn thuis. Ze glimlachte. Thuis is niet altijd een plek. Ik begreep niet wat ze bedoelde, maar ik vroeg niet. Dagen werden weken. Ze bleef komen. En iets in mij veranderde verder. Ik duwde haar niet meer weg.
Als ze sprak, luisterde ik. Als ze thee bracht, dronk ik die. Als ze bij de rivier zat, ging ik erbij zitten. De avonden bij de rivier werden belangrijk voor me. Ik wilde haar nabijheid voelen. Toen zei mijn vader op een dag iets dat mij verraste. Ze geeft om je, zei hij. Ik fronste mijn wenkbrauwen. Ze is gewoon vriendelijk, zei ik. Maar diep in mijn hart wist ik dat het meer was. Ik begon haar aandacht te waarderen. Haar aanwezigheid maakte mijn dagen lichter. Het was een gevoel dat ik lang niet had gekend. Ik wilde meer tijd met haar doorbrengen. Ik wilde weten wat ze dacht en voelde. Het was niet alleen vriendelijkheid, het was iets bijzonders. En dat maakte me tegelijk blij en bang. Hij schudde zijn hoofd. Nee, zei hij, het is meer dan dat. Ik antwoordde niet. Ik wilde er niet over nadenken, maar ik deed het die avond toen ik haar weer bij de rivier zag. Ik liep sneller. Ze glimlachte toen ze mij zag. Ik ging naast haar zitten. We keken naar het water. Toen greep ik, zonder te denken, in mijn zak en haalde de sleutelhanger tevoorschijn. Ik wist niet waarom, maar hij voelde belangrijk. Ze zag hem in mijn hand en glimlachte. Je hebt hem gehouden, zei ze. Ik knikte. Ja. De zon ging onder. De hemel was oranje en roze. De lucht was koel. Ik keek naar haar en vroeg voor het eerst, waarom blijf je? Ze was niet verrast. Ze glimlachte alleen. Omdat ik het wil. En voor het eerst geloofde ik haar. Ze was er nog steeds. Elke dag kwam ze naar de garage. Elke avond zat ze bij de rivier. En elke keer voelde ik iets anders. In het begin was het klein. Alleen een gedachte. Alleen een gevoel. Maar het groeide. Ik begon op haar te wachten. Ik luisterde beter als ze sprak. Ik keek naar de deur voordat ze kwam. Het was vreemd. Ik wist niet wat het betekende. En ik was bang om mezelf te vragen. Op een dag regende het. De garage was stil. Er kwamen geen auto's. Mijn vader ging vroeg naar huis. Ik zat alleen en luisterde naar de regen op het dak. Ik zei tegen mezelf dat ze vandaag niet zou komen. Niemand wandelt in de regen. Maar toen zag ik haar. Ze stond in de deur, nat van de regen. Ze glimlachte. Je bent er nog, zei ze. Ik fronste. Je bent nat, zei ik. Ze lachte. Ja, ik weet het. Ik zuchtte en haalde een handdoek. Ze pakte hem, droogde haar gezicht en ging op de stoel naast me zitten. Een tijdje zei ze niets. Ze luisterde alleen naar de regen. Toen vroeg ze, voel je je soms eenzaam? De vraag verraste me. Ik antwoordde eerst niet. Ik was altijd alleen geweest. Maar was ik eenzaam? Nee, zei ik uiteindelijk. Ik heb geen mensen nodig. Ze keek me aan. Haar ogen waren rustig. Maar je laat mij blijven. Ik wilde tegenspreken, maar ik stopte. Ze had gelijk. Ik had haar nooit weggestuurd. Ik had haar nooit weggeduwd. Ze was anders. En ik wist niet waarom. De regen viel verder. De hemel was grijs. De garage was koud. Maar met haar daar voelde het warm. Ik wist niet wat ik moest zeggen. Dus zei ik niets. En voor het eerst voelde stilte niet leeg. Ze voelde vol. Vol met iets dat ik niet begreep. De dagen gingen voorbij. Ik begon kleine dingen op te merken. Ik merkte hoe ze zacht lachte als ze nerveus was. Ik merkte hoe ze naar de hemel keek als ze nadacht. Ik merkte hoe ze altijd op dezelfde bank bij de rivier zat, alsof ze daar hoorde. Haar aanwezigheid werd belangrijker voor mij. Het was alsof ik de wereld opnieuw zag door haar ogen. Ik besefte dat haar gedachten diep waren en ik wilde ze begrijpen. Ik wilde meer over haar weten. Het was spannend en eng tegelijk. Het was een nieuw gevoel dat ik niet kende. Toen ze op een avond terugkwam, voelde ik de verandering in de lucht.
Het was niet alleen de regen die viel. Het was ook de verandering in ons. We zaten daar en de stilte was niet meer ongemakkelijk. Ze was warm en uitnodigend. Misschien was het begin van iets nieuws. Iets dat ik niet helemaal kon pakken. Maar ik wilde het proberen. Ik wilde ontdekken wat in haar hoofd omging. Het was een nieuw avontuur voor mij. En ik voelde dat ik klaar was om het te wagen. Deze kleine dingen bleven in mijn hoofd. Ze gingen niet weg, hoe hard ik ze ook wilde negeren. Op een avond was ze heel stil. Ze zat bij de rivier en keek naar het zacht klotsende water. Ik ging naast haar zitten en zag hoe de kleine golven glansden in de avondzon. "Wat is er?" vroeg ik uiteindelijk. Ze zuchtte. "Niets, ik denk alleen na." Ik wachtte in de stilte. Maar ze zei niets meer. Dus zat ik daar en keek hoe ze nadacht. Ik zag hoe de hemel van kleur veranderde, eerst zacht blauw en geel en daarna diep oranje. De lucht was koel en fris. De wind was zacht en bracht de geur van vers gras mee. Het voelde vredig. Maar iets was anders. Toen draaide ze zich naar mij. "Als ik op een dag wegga, zul je me missen?" De vraag raakte me hard. Ik staarde haar aan, niet in staat iets te zeggen. Ik wilde nee zeggen. Ik wilde zeggen dat het me niets deed. Maar de woorden kwamen niet. Ik wist niet wat ik moest zeggen. Dus zweeg ik en probeerde een heldere gedachte te vinden. Ze glimlachte. Maar deze keer was het een droevige glimlach die mijn hart zwaar maakte. "Het is oké," zei ze zacht. "Ik ken het antwoord al." Die nacht kon ik niet slapen. Haar woorden bleven in mijn hoofd, als een echo die niet stopte. Ik probeerde haar te vergeten, maar het was onmogelijk. Ik lag in bed en staarde naar het plafond, terwijl gedachten rondgingen in mijn hoofd. En voor het eerst stelde ik mezelf een vraag die ik nooit eerder had gesteld. Wat als zij vertrekt? En voor het eerst was ik bang voor het antwoord. De volgende ochtend kwam ze niet. Ik zei tegen mezelf dat het niets was. Misschien had ze het druk. Misschien kwam ze later, maar de uren gingen voorbij. En ze kwam niet. De werkplaats voelde leeg, zelfs met het lawaai van motoren dat anders geruststellend was. De rivier voelde leeg, zelfs met de wind over het water. Er ontbrak iets. Iets dat ik niet wilde benoemen, werd plots voelbaar. Het was een onrustig gevoel dat zich in mij verspreidde en dat ik niet kon negeren. De volgende dag was ze er nog steeds niet. Ik wachtte en wachtte, maar ze kwam niet. Ik zei steeds tegen mezelf dat het me niets deed. Ik zei dat het niet belangrijk was. Maar diep van binnen wist ik dat het wel belangrijk was. Die avond liep ik naar de rivier om wat rust te vinden. Haar plek op het bankje was leeg en dat maakte me verdrietig. De lucht was kouder dan de dag ervoor. De hemel was grijs en somber, wat mijn stemming nog zwaarder maakte. Ik zat daar en wachtte op niemand. Het water bewoog langzaam en gelijkmatig. De wind fluisterde door de bomen, maar niets voelde hetzelfde. De rivier leek stiller, alsof zij mijn innerlijke chaos weerspiegelde. Toen zag ik het. Een klein briefje op het bankje. Mijn handen voelden zwaar toen ik het oppakte. Het papier was verkreukeld, alsof ze het snel had achtergelaten en niet wilde dat iemand het zag. Mijn hart sloeg sneller toen ik de woorden las. Ik moest gaan. Maar ik had gelijk. Je zult me missen. Ik las het opnieuw en opnieuw, alsof de woorden een antwoord konden geven. Mijn borst werd strak en mijn adem stokte. Mijn handen trilden terwijl ik het briefje vasthield. Ik wilde doen alsof het me niets deed, maar ik kon het niet. Want ze had gelijk. Ik miste haar. Ik miste haar stem
en hoe ze altijd op dezelfde plek zat en naar me luisterde. Ik miste de kleine gesprekken die we voerden. Ik miste hoe ze me aankeek, alsof ze iets wist wat ik niet wist. Die nacht zat ik alleen en hield de sleutelhanger in mijn hand. Ik draaide hem tussen mijn vingers en voelde zijn gewicht. Ze was weg. Maar ze was nog hier. In mijn gedachten, in mijn hart. Ik had jaren mensen op afstand gehouden om mezelf te beschermen. Ik had mijn hele leven gedacht dat ik niemand nodig had. Maar nu kende ik de waarheid. Mijn hart was niet meer gesloten. Het had zich geopend zonder dat ik het merkte. En nu wist ik niet hoe ik het weer moest sluiten. Ik voelde een leegte die ik niet kende, die me benauwde. Ik wilde haar terug. Ik wilde haar nabijheid weer voelen, de warmte van haar vriendschap. Haar vragen en haar glimlach. Deze kleine dingen hadden mijn leven veranderd. Ik wilde niet meer alleen zijn. Ik wilde niet terug naar een leven waarin ik niemand nodig had. Nu wist ik dat elke persoon die mijn leven binnenkwam een eigen betekenis had. En ik wilde haar niet alleen maar achterna treuren. Ik wilde de kans krijgen haar te zeggen wat ze voor mij betekende. Ik wilde haar tonen dat ik haar nodig had, dat zij een plek in mijn hart had. Maar hoe moest ik dat doen? Het voelde als een groot raadsel dat ik niet kon oplossen. Ik wilde moed vinden om te spreken. De woorden waren er, maar ze wilden niet naar buiten komen. Ik wilde dat ze wist dat ze belangrijk voor mij was, dat ik haar waardeerde en me openstelde. Heel erg bedankt dat je naar me hebt geluisterd. Het betekent veel voor me dat je hier bent en mijn verhalen leest. Ik schrijf veel verhalen op dit kanaal en ik hoop dat ze je plezier en inspiratie geven. Ik vind dat elk verhaal een eigen wereld heeft die wacht om ontdekt te worden. Er zijn zoveel onderwerpen en ideeën die we samen kunnen verkennen. Welke verhalen wil jij horen? Romantiek, avontuur, fantasie of iets heel anders? En zijn de verhalen makkelijk te begrijpen? Of vind je ze te moeilijk? Het is belangrijk voor mij dat ze je helpen bij het Nederlands leren. Ik wil dat je niet alleen vermaakt wordt, maar ook iets leert. Laat me weten wat jou interesseert, dan doe ik mijn best om het te maken. Ik kijk uit naar jouw ideeën en naar het schrijven van nieuwe verhalen voor jou. Misschien heb je ook eigen ervaringen of gedachten die je wilt delen. Dat zou ik heel interessant vinden. Samen kunnen we een geweldige vertelreis beginnen.